De nieuwe foyer, zoals je hem zien kennen, die is goed iepenen. Er is een heel nice stuk bij elkaar. Een foyer met glas, met palissades eromheen. En die palissades doen getinken aan de middeleeuwen, dat verdedigingsbouwwerk weer. In deze foyer kunnen we een heel soort mensen ontvangen. Want dat wie wel wat een mankement is, maar dat we heel weinig mensen ontvangen kunnen. Dat ze 's winters boetenstem moeten vatsen naar binnen kunnen. Dus nu hebben we een grotere foyer waar mensen mooi ontvangen worden kunnen, meer mensen komen kennen, zodat we meer concerten aan kunnen, meer lezingen en meer tentoonstellingen. En hoe ben je zo krijgt bij dit ontwerp kwam? Dat is op een gegeven moment het idee werden om bijna een glazen verhaal te maken wat helemaal los zit van de skiersteens, dus in de tuinen. En daarom is het een BM die in de tuinen zit, maar dan wel met glas eromheen. Nou, die BM die is in feite de drager, de constructie. Want normaal, zoals als bouwkundig iets opzet, dan gaat de constructie die wordt dan vastzet aan het gebouw zelf, omdat die morgen dan in feite al haast. En dat weer juist de bedoeling net. Dat is dus eigenlijk weer van dat oude monument en van de oude morgen afblijft. Het had heel skoft te worden. Het is eigenlijk in 2007, 2008 ben we al begonnen. De gemeente had een heel stuk betalen en de provincie. En daarna is de Vreun, Stichting Vreun van de skiersteens, die had een heel bedrag betalen. Dus eindelijk kon de bouw plakvinden. Maar toen is er nog weer afgekeurd. Dus ja, toen moesten we weer helemaal opnieuw. Dus dat was wel wat een domper. Dus ja, eigenlijk al jaren ben we hier mee bezig. Dus ik ben heel blij dat nu 2015 uiteindelijk zo vier is dat het echt klaar is. Ik vind het erg mooi dat er nog meer dingen gebeuren, zodat ik de keuken opwaardeerd wordt en dat de inrichting dus aangepast wordt en dat de tuinen dus nog verder aangekleid wordt, want dan komt het in feite al je ambitie op zijn plek te lonen. De Schierstins is bekend om zijn stinsenflora, de voorjaarsbloeiers die rondom de stins staan, maar die bloeien in het voorjaar. Wij zeiden van ja, voor de opening van de Schierstins vinden wij het eigenlijk heel belangrijk dat die stinsenflora er wel bij hoort. Want het is een heel belangrijk onderdeel van ons, van de Schierstins, de toren en de bloemen. We gaan ze maken. We maken een stinsenflora veld, een grasveld vol stinsenbloemen. Maar dan gehaakt, gebreid en gekwild op de parketvloer in de grote zaal van de Schierstins. Ik ben heel tevreden. Ik vind het echt heel mooi worden. We zijn in die zin, dit is klaar, maar er komen nog meer dingen. We willen nog graag een nieuwe keuken en een nieuwe vlier in de keuken. Dus we zijn nog steeds bezig om functioneel te schreeuwen, zodat dat echt nog realiseren worden kan. En dan ben we helemaal klaar.